Ik moet even die onderkant eraf schroeven. Er zit een soort beveiligingsplaat voor het off-road rijden. Ik moet eraf. Zo, eens even kijken of ik nu een beetje bij kom waar ik moet wezen. Hier. Die rubber is helemaal kapot. Yes! That's nice! Dat is fijn om te zien. Want dan weet je in ieder geval dat je goed bezig bent. Nou, we moeten even het systeem bleeden. Dus dat ga ik nu eerst even doen. Even een slangetje erop. Ik ga de eerste cilinder eruit halen. Eeuw. Dat doet dus remvloeistof met je pakking. Ik ben even zelf een nieuwe pakking aan het maken van een stukje rubber over de hoofdcilinder van de koppeling. Want deze rubber was echt helemaal goor. Ik durf het niet eens aan te raken. Eeuw. Ik zal het even laten zien. Dit. Echt super smerig. Baba. Dus dit rubbertje eroverheen. En nu afgetekend. En nu ga ik het even uitknippen. En dan heb ik een mooie nieuwe pakking. Nou ja, pakking is het niet echt. Gewoon een anti-trilling rubbertje. Mooie pakking gemaakt. En hier kunnen de schroeven in. Kijk of die past. Beetje wobbly. Oh. Had wel iets groter gemogen. Ik dacht nog, ik laat een beetje ruimte. Nou. Mugana. Is toch veel te klein? Nee, die moet groter. Take 2. Nice. Als je nou denkt, hoe kom je nou aan het mooie rubbertje? Die lag gewoon in de Niva. Het is volgens mij iets van de riembeschermer of zo. Of weet ik veel. Maar ja, de Niva die verzorgt zijn eigen rubbertjes. Nou, de oude gore bakje die al een keer gerepareerd was, die kan weg. Daar, moet kijken. Kijk er gewoon doorheen. Zie je het oranje? Baba. Dus ik heb een nieuw bakje besteld. Jee. Van de oude slaafcilinder kreeg ik dus deze koppeling niet los onder de auto. Dus toen moest ik hem 1 koppeling verder losmaken. Maar ja, dan moest ik wel een nieuwe remslang hebben. Dus dat heb ik nu. En nu ga ik hier een beetje kopervet opsmeren. Zodat hij in het vervolg wat beter los kan. Dankjewel, Tim Joris, voor de tip. Wauw, het is echt koper. Schadelijk voor in het water levende organismes. Dit is de nieuwe. Past het? Ja hoor. En nou moet ik deze hetzelfde gaan maken als die oude. Oh, daar ben je. Ik kreeg die er natuurlijk ook niet af. Dus daar heb ik ook gewoon lekker nieuwe voor besteld. Haha. Zo bij de Lada shop. Hoppakee. Oh ja, en een nieuwe veer. Oh, heerlijk. Hey. Hallo. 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 Daar is die guy. Ja. Oh ja. Ik moet even hier wat doen. Wat dan? Ik moet even deze hoofdkoppelingscilinder moet ik vullen. Met dit reservaatje moet ik vullen met deze vloeistof, remvloeistof. Moet ik zo drukken. En dan komt het hier zo eruit. En dan moet ik eerst die fles open krijgen. Dan gebruik je geen mes. Ja, dat ga ik zo doen, denk ik inderdaad. Slim idee van mij, hè? Ontzettend.
Waarom doe je het ook niet met blote handen? Dan kun je nagels Ja, omdat dit gebruiken. heel vies is, dit spul. Dat wil je echt niet aan je handen krijgen. Dan spoel je toch af? Kom maar, we gaan. Veel plezier, tot zo. Joertje. En ik hou dus mijn vinger hier zo op. Je moet drukken. En dan vinger erop, loslaten. Ik wil niet dat hij op mij squirt. Misschien is het stokje niet lang genoeg. Wacht even hoor. Kijk wel, hij zuigt niet uit het bakje. Het bakje krijg je dat weer. Misschien moest deze strakker. Dus. Oh, nou squirtte die. Oh. Oh. Baba. Op de eettafel in de zomer. Oeh. Ik ga dit even niet meer op de eettafel doen. Dit is echt zo goor spul. Beetje remreiniger erop, want dat is minder goor. De tuintafel ook weer ontsmet. Dan heb ik weer op de kindertractor gesquirt. Jezus. Nou, zoiets. Nou, dus ik heb gewoon die staaf hier in het gat geduwd. Die twee bouten zitten aan een motorblok vast. En dan komt hier zo de veer hierheen. Dan ga ik deze aandraaien en dan moet de remslang hier aan zometeen. En dan zit hier de andere kabel, die pak ik zo. En dan gaan we wel de goede kant op. Veer erop. Die remslang daarin. Dan gaan we naar boven. Er mag geen slag in de remslang zitten. Dus hij moet mooi rond. Mag niet gedraaid zitten. Daaronder zit het ook goed. Kijk, daar, die zit vast. Die ga ik zo bleeden. Dus om het nou te bleeden, het systeem, dan moet je even een flesje nemen. En dan moet je een gaatje in maken waar het slangetje doorheen past. En deze uiteinde gaat over de bleeder nippel. Hier doe je remvloeistof in. En die moet dus tot aan de bodem komen. Ik zit onder de auto. En ik draai namelijk heel tijd de nippel open en dicht. Snap je? Dus daar moet je even op wachten tot ik dat gedaan heb. Omlaag. Omhoog. Nu even wachten. Omhoog. Omlaag. Even de doen erin. Ja. Ja, en los. En dan kan dat. Ja, maar dat is gewoon spelen, denk ik. Dat is goed. Want ik zie volgens mij geen bubbels meer. Nou jongens, ik ga even een testrit maken nadat ik de koppeling vervangen heb. En de brandstofpomp, alles ligt nog open en achterin. Nou, het is al mijn nieuwe koppelingetje. Hij start. Nou, de koppeling zit er volgens mij in. Oh, dit moet ik ook nog een keer maken. I hate it. Oh, waar maakt die brandstofpomp? Oh ja, dan moet ik dus checken op lekkages. Nou, hij rijdt, dus hij zit in de 1. Oh ja, geen stuurbekrachtiging. Nou, schakelen naar z'n 2. Oh, hij schakelt. Nou zeg. Hey. Zo, jezus, wat een lawaai joh. Is dat een nieuwe lawaai van een brandstofpomp? Hoor je dat? Ik hoor allemaal vloeistof. Ik weet niet wat dat is.
Je hoort nu alles beter omdat het niet door de bank gedempt wordt. Is het 3D die heel erg dat die... Oh ja, dat doet hij nog steeds dus. Laat ik het gas een beetje los. Gaat hij zo haperen. Als je 3 eens even flink gas geeft, dan zegt hij... ik begrijp niet wat dat is. Ik dacht dat dat met de brandstofpomp wisselen ook opgelost zou zijn. Maar dat is niet het geval. Dus nu zit ik in z'n 4. Gas geven. Dan tik ik de 60 aan. Ja, dan houdt hij zo in. Zo. Want als ik langs de 60 ga, maakt niet uit in welke versnelling. Is er 4. 60. Tak, tak. Ja. Nou ja, ik weet het niet. Ik ga de luchtfilter nog even vervangen. Dat was ik ook nog van plan. Die heb ik ook gekocht. Oh, ik ben weer rood. Ik wou niet te hard remmen. Ik was bang dat al mijn sleutels langs het tankgat zouden vallen. Nu ook op z'n 80. Stotter, stotter. Oh jee, als het maar niet betekent dat er verstopte injectoren of zo. Nou ja, maakt niet uit. Vang ik dat ook wel weer. Nou, ik rijd nu 90. Het voelt alsof hij bijna gaat opstijgen. Als ik rem, dan heeft hij ook een beetje een afwijking naar rechts. Ik heb ook het idee dat daar rechts ergens dat Zo dat iets met de sturing of met de as. Geen idee. Volgende dingetje. Stap voor stap. De koppeling is gefixt. Hij rijdt. Ik bedoel, een beetje binnen de stad naar school rijden en zo. Dat moet wel lukken. Ik ben in ieder geval blij dat hij dat er weer mee kan rijden. Ook al is het nog niet ideaal. Maar ja, het is een Lada. Ik denk niet dat hij ooit ideaal wordt. Maar wel ideaal om aan te blijven klussen.